Nee, ik wou ja zeggen. Erfgoed. Daarnaast, u bent vandaag in Bredevoort. Ik noem het als deze naam, we staan al in het centrum van de Oost-Achterhoek. Maar als u hier rondloopt, zult u ook zien hoeveel kwaliteit hier in Bredevoort zit. En die kwaliteit komt ook door heel veel cultureel erfgoed. Dat betekent ook dat wij door de provincie genomineerd zijn voor de Ruime Kwaliteitprijs 2016. En ik mag het nu alvast verzoeken, als er in december u de mogelijkheid krijgt om te stemmen op 13 projecten in Gelderland, dat u dan bovenaan bij de A begint, begint te Aalten en stemt op Bredevoort. Ja. Even gelijk het moment pakken, hè? Wat doen die? Steeds heel veel vrijwilligers die daar meewerken. En wij zijn natuurlijk we willen een participatieve gemeente zijn, dus als er iets van onderop komt, daar willen wij graag aan meewerken. Zeker als het past in onze visie, in ons beeld. En Slag om Grollo past daar helemaal in als je een evenementengemeente wil zijn. En vooral ook met veel vrijwilligers, dat is niet alleen met de Slag om Grollo, maar ook bijvoorbeeld Zwarte Cross. Er zitten 3000 vrijwilligers die daar werken. Maar als we het hebben over erfgoed, dan is de Slag om Grollo natuurlijk daar een fantastisch voorbeeld van. En dat willen wij vooral ondersteunen ook. En omdat het gewoon, de omstandigheden de afgelopen jaren natuurlijk fantastisch zijn. Maar daar komt zoveel mensen op af. En het is zo gegroeid dat het onderhand nog maar de vraag is of je dat nog met vrijwilligers moet kunnen behappen. Ja, maar ik denk Deventer kan volgend jaar gewoon inpakken als ik dit zo hoor. En Zwarte Cross en de Slag om Grollo. Absoluut. Nou, hè? Wat we dan doen is eigenlijk verschillende dossiers aan elkaar verbinden. En dat klinkt dan wel heel mooi, verschillende dossiers, maar wat even concreet? Even concreet, een voorbeeld. Middenstraat Winterswijk, voor de meesten hier in de regio kennen ze wel, daar stond 25 jaar lang afgebrande panden. Wat is er gebeurd? We willen dat opknappen. Maar we willen er ook een functie in hebben. Daar zijn we nog steeds mee bezig. Maar er is dus enerzijds opknappen van de panden. Er is de combinatie gezorgd met huisvesting voor mensen met afstand tot de arbeidsmarkt, dan wel gehandicapten. Daar is dus een functie voor gevonden. Daar hebben we de woonplaats als corporatie, als partner gevonden. En, maar dat moet nog even gebeuren, het museum in de Middenstraat moet ook weer in. Dus dan heb je 3 verschillende beleidsterreinen die elkaar versterken en zo kun je erfgoed aanpakken. En aan de andere. Maar in ieder geval, wij willen met deze flyer dat mensen enthousiast worden, dat ze daar kennen van, hé, dat is misschien ook wat voor ons. Dat heeft natuurlijk een relatie ook met deze beurs. En dat mensen inderdaad ideeën opdoen, hoe kan ik nou omgaan met mijn karakteristieke pand. En je kan het tenslotte een idee beter goed gejat dan slecht verzonnen, zullen we zeggen. Nou, dat zeker, ja. En iedereen mag deze folder ook straks bij de uitgang meenemen. Dus, ons gezamenlijke initiatief. Jullie gezamenlijke initiatief. Nou, geweldig. Ik vind eigenlijk wel een beetje applausje waard, gezamenlijk initiatief.